Meneer Vaatstra, u mag uw eerste reactie. De eis van 20 jaar. Ja, dat is dubbel. Dubbel, hè? Zeg dat liever 30 gaat. Maar ja, goed, justitie heeft het laatste woord, dus die geeft hem 20. En daar moet je genoeg van meenemen. Levenslang hadden ze ook nog kunnen eisen. Ja, het zou nog steeds kunnen, levenslang. Dat is nog niet van de baan. Hoe heb je deze dagen beleven? Nou, het is gewoon een obsessie geworden. Het is hele dag en nacht ben je ermee bezig. En het is ja, zwaar, ontzettend zwaar. Wat vond je het zwaarste? Nou, wat naar voren kwam, wat er met haar gebeurd is. Dat is ondenkbaar. Dat is niet te geloven dat dat kan. En dat hij dan ook nog een advocaat heeft. Dat is natuurlijk juridisch is dat dom praat van mij. Maar dat denk je dan bij jezelf. Hoe kan zo iemand verdedigd worden? U zei van een medietje mij van, ik hoop dat ik het oerleef, dat hij vrijkomt. Ja, dat hoop ik. Ja. En dan? Ja, dat zien we dan wel. Ja. U was natuurlijk ook voorbereid op de zitting. Heeft u nou nog nieuwe dingen gehoord? Ja, goed. Nee, eigenlijk niet. Kijk, ze hadden het ons al verteld, van tevoren al. Dus ja, er zijn wel een paar dingetjes nog, kleine dingetjes. Maar goed, nee, we waren er goed op voorbereid, gelukkig. Is het dan vooral zwaar om het uit zijn mond ook nog eens te horen? Ja, ja. Maar het was voor mij is voor mij veel zwaarder dat hij zegt van... Ik herinner het me niet, ik weet het niet. Ja, dat steeds van hem. Dat kan niet. Hij zei op het laatst, hij had spiet, hij had wroeging. Ja. Hoe kwam dat op je oor? Daar geloof ik niks van. Dit is een man met een dubbel leven. Hij heeft een dubbel leven. Heeft hij. Kijk, zijn herinnering, zoals ik zo net zei... Hij had hele hoge cijfers. Hij was heel hoog, een intelligente man. Met hoge cijfers. Dat krijg je niet doordat je niks kunt herinneren. Hij zei ook te hopen dat toch de veroordeling, toch zijn bekentenis... dat je hem ook een punt een beetje zetten kennen. Nou, dat hebben we er nooit natuurlijk. Hè? Kijk, je kunt een punt zetten als Marianne er nog was. Maar nou niet. Absoluut niet. Hoe vond u het om hem te zien? Wat is dat? Hoe vond u het om hem te zien? Nou, het is een rat, hè. Ik vind het een vuile rat om hem te zien. Kijk, dat heb ik gisteren ook gezegd. Ik heb altijd het beeld van Marianne, van een plaat delict. Maar ik had er nooit iemand bij die ik kon zeggen van, die heeft het gedaan. Dat heb ik nou wel. Ik zie haar, een vreselijke angst daar liggen op die plaat delict. Dat doet wat met je, dat kan ik je wel vertellen. Hoe had hij zijn dat hij hier besteedt van een gesprek met jou? Zie je daar Ja, de broek van meisje? Net gezegd, ja, onder 4 ogen. Dan is het ook zijn laatste gesprek. Dat kan ik je wel vertellen. Zo denk ik over hem. U was niet bij het betoog, het pleidooi van de advocaten. Waarom niet? Ik hoor dat gelul van die advocaat niet te horen. Ze hoeven hem niet omhoog te halen. Helemaal niet. Want wat hij gedaan heeft, dat zijn geen woorden voor. En daarom wou ik dat absoluut niet horen. En mijn familie ook niet. Wat vindt u van de 20 jaar? Nou, dat heb ik net gezegd. Ik vind het wel dubbel. Ja, maar ja, goed, dat is de uitspraak. En het is eigenlijk het hoogste wat we nou nog kunnen geven. Ja, het zou nog kunnen met levenslang, maar dat denk ik niet, nee. Maar meneer Vaatstra, wilt u hem nog spreken? Nou, dat zei ik net, dan wel onder 4 ogen. Hoe bedoelt u dat? Nou, zoals ik het zeg, onder 4 ogen. Heel makkelijk dan, hè? Wat gaat U zeggen, wordt het zijn laatste gesprek? Ja, dan wel. Maar ik bedoel, u kunt allemaal begrijpen, ik bedoel dat dat niet voorkomt onder 4 ogen. Daar zult er wel glas tussen zitten. Maar ik hoef hem niet te spreken. Wat hij mijn dochter heeft aangedaan, kan hij nooit weer goed maken. Nooit. Dat kan hij alleen goed maken door Marianne terug te halen, maar dat kan niet.